Je komt een hele tevreden Epke Zonderland om, denk ik. Ja, zeker weten. Ja, lekkere dij is er aan en je moet nog lekker nagenieten in de vlucht. Dus, ja. Hoe is de wedstrijd Juste Vroenk? Is dat uitlezen? Ja, ik wie als tweede turner van de Zaan in de finale. En ja, op het moment dat ik moest stoppen, wie de hele wedstrijd nog iepen. Dus ik was zelf nog wel redelijk zenuwachtig eigenlijk. Maar ja, mijn oefening die was echt perfect. En ik heb mijn heegste score ooit. Ik denk 4 jaar zien heger dan mijn orenrecord. En ja, op dat moment toen, ja, wist ik dat de medaille, dat ziet er sowieso in. Maar ja, welke medaille winnen natuurlijk. En ja, toen hebben toch de favorieten, die hebben zich misschien een beetje stikbitten op mijn oefening. Omdat ja, als ze een hege score dal 6, dan willen hun dat ik probeer te halen. En dan nemen ze wat risico's. En nou ja, goed, de grote favoriet Igor Cassina, die ging eruit. En nou, toen werden de kansen vermoordelijk met Grutte. En dan de laatste, Philip Riso, die kwam nog in de buurt. Maar ja, die kon net overwinnen. Dus. Zonderland hield een persoonlijk record met een score van 16,105. Hij had dit weekend bewezen dat er mooi draaien kan bij de absolute vrouwtop. Ja, sorry, ik in de kwalificaties ik had een pikker te Shen en op een wereldbeker zit ik nog wel. Maar ja, bijvoorbeeld op de Olympische Spelen dan wil ik in de kwalificatie ook vierde, maar dan in de finale dan zande. En dus dan komt het er net echt uit, wist je wat erin zit. En ja, No is natuurlijk gewoon eerst heen gekend. Dus ja, No is echt eruit komen. Is dit nou het hoogtepunt in je carrière? Ja, toch wel. Ja, ja, dit is gewoon, dit is toch een teken van eigenlijk de rekstok. Want noodgedwongen moest ik mijn derde berichten. En nou ja, dit is toch het toernooi voor de toetsenspecialisten. En nou, daar ben ik eerst voor, dus ja, geweldig. Zonderland had nog altijd last van een schouderblessure. Hij hoopt april om hier op het Europees kampioenschap weer een meerkamptoernooi te kennen. Eigenlijk gaat het wel beter eigenlijk, omdat het begint nou te herstellen. Ik ben Titselin in het ziekenhuis geweest en de koersende metingen dat de spier werden aangestuurd. Alleen ja, er zitten nog steeds 2 gotten in mijn schouder, dus volle massa is er nog net. Dus dat moet nou weer beginnen te groeien en nou, dat gaat nog echt menu heen. Maar hoe dan ik, de gouden medaille is binnen. Moet ik even in mijn busje rijden. Dit is hem. Een hele dikke, zwieren gouden medaille, dus hartstikke mooi. Maar ja, ik al win je goud. Je moet er wel gewoon je parkeergeld betalen. Ja, we hebben een beetje haast te beginnen gegaan en kon ik geen parkeerplaats vinden. Toen kwamen we toch, nou, ik heb vast in de parkeerplaats de auto parkeren, maar het kost wel voor 4 hoekers. Maximaal, we hebben hier 4 dagen gestonden, dus ja, ik heb zo wacht zitten.